Hé man, wat lag je lekker te slapen? Heb je lekker Nou ja. Tom Philips, op het eerste eeg een normaal jonkje, maar op zijn tweede werd bij hem de zeldzame stofwisselingsziekte Jansky-Bulkowski constateren. Tom kende toch heel iets minder zelfstandig functioneren en had 24 uur daags help nodig. Hij giet alleen maar verder achteruit en zal een dag voor zijn 8e jidje nou 2 jaar versterren. Vooral op de band in de buurt had de ziekte van Tom grote indruk maken. De bijzondere indruk die Tom daarbij achtergelaten heeft, was dat hij gewoon dat de kinderen hem toch opzochten. Dat hij eigenlijk één van hun was. Als de lampionnenoptocht was, dan was Tom daar met 15 kinderen om hem heen langs de deur de lampionnenoptocht doen. En bij wijze van spreken de kinderen ruzie maken wie achter de wagen mocht lopen. Tom was gewoon één van ons en is één van ons. De bewoners van Heerenwoud denken al lange tijd na over een eerbetoon aan Tom en zijn ouders. Uiteindelijk hadden ze het idee van een Tom Philips paad. Het is heel mooi dat het Tom Philips pad gewoon onderdeel is van Heerenwoud, zoals hij onderdeel van Heerenwoud was. Het Tom Philips paad wordt komende snij officieel openen.